Goed, en we hadden natuurlijk gebeld met een streekfiets. En dat weten die meiden, hè, dat weten ze. Ja, het spel op de wagen, het spel op de wagen. Kijk eens, ze blijft nog even, Willem McManus probeert nog even. Kijk eens even, we gaan het horen. Wat een sprint hier, dames en heren. Goed, als laatste vertrekt, dames en heren, eigenlijk nog wie de renner uitleek, de onderwijs uitleek, die van de week de meerdaagse op zijn naam heeft geschreven. De gele trui daar hij gaat een wedstrijd worden. Heeft hem geweld voor 3-2-1 punt bij terugkomst. En dat gaan we 3 keer doen. Oftewel klassement over 3 ronden. Richard Bultenaar, Jan Bergstra, Jos Bouw, Marcel Wijnands, Peter Adams, Richard Dogge, Michael Smit, Frans Trent en Martin de Jong. Ze komen steeds dichterbij, het is Jan Bergstra, het is Jan Bergstra.